Ja, wat eu vou freestyle van mijn mensen. Wil ik mijn mensen vragen? Ik voel aan die beat. Ik is aan mijn vrienden. En niemand wil mij verstaan. Wij willen maken mij kwaad. Kan ze mij uit die kwaad halen? Want meestal niet lijkt deze squad. Alle squad om mij en ik schrijf met elkaar en ik krijg aan ik krijg van ik zal aan zij blij. Alle haters zijn op mij en het is een nieuwe jaar zijn. Nieuwe jaar zijn. Nieuwe jaar zijn. Het is een nieuwe jaar zijn. Jelle zie ik kan er rippie, hou maar niet te big. Ze heet die samen, ik ga rippie. Want ik gestipt het, ik is live op TikTok. Fuck me die, ik heb nog geen dingen naar bed beats van me uit die keer wordt zo safe. Maar is oké, jelle tegen Fox aan man, die van zij was crazy. Jelle niggas is lazy.